Dit is hem. Nieuwe album van Dr. Alban. Zijn vorige cd, dat is dan hebben we het 15 lijn, weet nog, nou, in ieder geval een miljoen ben daarvan verkocht, ja. En ja, hier natuurlijk ook een grote wereldhit. Dus, maar ja, wie weet wat je mooi gebeurt. En de start is best wel goed. 4-4 is dat bij Stallone kwam. Hij is bij 4 uur perst en wij doen direct exclusieve distributie voor. Maar hoe komt die man dan bij? Nou, wij doen distributie van een aantal labels. Een van die labels is Haring Records uit Eindhoven. Dus krijg ze jongens mij, maar nog volle liedse labeltje eigenlijk. Maar die zocht een goede, betrouwbare distributiepartner en perst ik 4 uur. Maar hoe dat contact precies tot staan komt, is dat wil ik ook alweer toevalligheden. Doet Dr. Alban zijn eerste broodhit hier, zijn 15 jaar zong Marius de Boer nog bij Rebellion. Mijn zoon is nou lekker, als ik weer doe van ons waarom ben ik hij, bloed krijgt dus ik een merken man. Om haar eigen cd's uit te gaan, ruchtte hij al gauw het Marista-label op. En Marista groeide grutter. Er kwam een distributie- en promotiebureau, een cd-perserij en uiteindelijk ook nog een muziekwinkel bij. Sint-Wurgen is er haast geen Friestalige artiest te vinden die het niet met Marista te krijgen had. Ja. Op allerlei manieren, ja. Dan zit het in de honderden waar ik contact mee heb. En ik denk dat een stuk of 100 artiesten binnen waar ik eigenlijk structurele dingen voor doe. 6 keer wiet en door een hit. Ik ben reeuwensjen daarbij. Lang leven boer zoekt vrouw. Neem me mee heen en ik reis je graan mij de drink. Ja, dit is geen. Nog even en de winter komt erop. Het leven vaak om is, de zee altijd droog. We zijn op een gegeven moment in Friesland begonnen uiteraard. Bij Marista label 290 is er voornamelijk in verdiept. De Grijsloon ben we ook eigenlijk mee onderweg. Want Timmer inderdaad is natuurlijk op een gegeven moment een dialect. En Drenthe is eigenlijk op dit moment de volgende stap. En dat is toch wel steeds meer dat mensen behoefte hebben om dat kleinschalige, maar inderdaad ik in hun begrijpbare taal, dat toch inderdaad muziek van de keer brengt. Marista met haar regionale producten het ek haar van lietsere verkeerpunten. De regio CD-box is dan gauwers in een dwarpswinkel te vinden. Er is een grote vraag nou en mensen schilderen gewoon stenen als bijvoorbeeld orenartikelen. En dit vind ik wel heel erg leuk om dan inderdaad toch dat mooi te nemen. Het is herkenbaar. Dus het is niet alleen de grote winkelketens of de grote winkels, maar de mooie regionale producten. Dat ik voornamelijk haar inderdaad, ik van wat lietsere winkels. Een Rabobank weer dit, een liets kluisje. En dit broeken we als opslag natuurlijk voor een heel soort cd's en ook voor een masters. Dus al je platen die is nog... verkeerpingmast, ja. En voor een deel zal dat slagen, voor een deel gaat dat heel stadig omslagen dat net. Dus, Is het al je die nou aangehield wat erin zit? Net al hier, dus ik denk op conciliatie, maar de helft wel, ja. Dus stiet er een behoorlijk bedrag stiet er dan uit, hè? Ja, en het is ook voor sommige cd's verkeer je nou een per jaar, dus die waarde is wel dan aardig naar beneden, maar en sommige rent er wel terug. Ja. Liek als de nationale en internationale muziekmerk is dus ook de merk voor regionale muziek een lastige niet. Maar waarom dan toch de keuze voor regiomuziek? Ik vind wel dat muziek gewoon die mensen in hun eigen taal zongen, dat heeft gewoon mijn voorkeur. Ik vind het komt mij toch altijd wat gekunsteld te worden als je band of mensen gewoon op je zin. Meestal is het dan Engels. Als je in het Engels jongen dan dat komt me wat vreemd te worden. Dus ik heb toch een zekere voorkeur voor mensen die in hun eigen taal zongen. Nou, Fries of Limburgs of Nederlands is steeds maar. En dus er een heel soort dingen die wij doen, is dat meestal dus het geval. In het generaal had Marista in instelling dat wel andere labels net een soort problemen of rechtszaken. Dat is geen zo'n soort zaken net helemaal om Marista voorbij. Namelijk de band Travis van Balzet kregen het onderstak maar de Schotse band Travis. Marista bevuchtte het gebruik van de namen on bij de rechter.
En Rinke Skroor hingen Ernst Langhout in de jaren. Beide doggen ze zaken met Marista, maar zonder het van elkaar te weten wienen ze aan de slag gingen met het oerzetten van Beatles-nummers naar het Friesk. Beide zaken kregen nationale belangstelling. Ja, op zich vind je dat eigenlijk wel heel leuk. Dat vind je voor iedereen. En wordt volle pensioen, en Volkskrant en SBS6 en al je tv-ploegen. Dus ja, waar hij het hoor, maar het joeg een soort publiciteit voor beide projecten. Ja. Weer wel handig. Ja. Je kunt het zelfs net bedenken, maar dat is wel handig, ja. Hoeveel Frieske cd's verkiepen ze ongeveer in de maanden? Dat vind ik heel moeilijk in te schatten. Het is per maand ook verschillend natuurlijk. Maar ik denk 40, 50 stuks ongeveer. Ja. Wat ik dan zelf wel erg leuk vind. Duo. Ondertussen is dan een hele band, heb ik begrepen. Speel ik op iPod. Dat is treffelijk. Niet te zeggen. Dus, het is wat twarresachtig, maar dan weer oors. In ieder geval jong en fris. Ja. Alles is nou voorbij, leed het aan de resten, ik heb voort. Ja, net sinds de moeilijke situatie van een soort labels, nou er een soort legaal en illegaal downloaden wordt, had Marista ons net speciale aandacht voor het fenomeen. U zei het, ik gewoon tot op dit moment nog niet te downloaden. Maar tot op dit moment slaagt het dus nog prima om een fysiek product gewoon goed deel te zetten. Ja. En dat wordt ook nog gewoon goed kocht. Dat had misschien een beetje meer waarde dan op een gegeven moment iets te downloaden en dat inderdaad op een mp3-spelletje of een iPod te doen. Klaarblijkelijk voor zijn doelgroep op dit moment. Marius zucht op toekomst eigenlijk heel positief van zijn label. Sterker nog, hij begint er nog in en wil een metal label. Ik sta nu nog een stukje thuis die jongens in de winkel en we hebben hier ook een vrij uitgebreide metal heavy bak, zeg maar. Er is toch een groep mensen van jong tot oud, zeg maar, je hebt er alle leeftijd in en die echt in die bak zitten ziekje en dan naar de toonbank komt maar zoals en echt mooi weer luisteren, echt serieus aan het luisteren is en gewoon op zijn steeds maar traditionele manier echt hun eigen muziek ziek het en precies ziek het wat bij ze past en dat het voor mij wat de trigger was om te zeggen, dat is dan toch wel, het is een selecte groep, maar toch wel een grote groep die gewoon op ziek is nou in een goede metal dingen. Het succes van Marista had echt te krijgen met dat Marista haar net beperkt aan één ding. Oftewel het distributiesysteem, de cd-perserij en het promobureau binnen essentieel. Toch zit Marius ook van zijn cd's nog een soort kansen. Ik vind dat alles heel snel veranderd. We hebben alleen nog over downloaden. Nou, ik zeg naar mijn band, die downloaden niet meer. Maar als die muziek jaren willen, dan downloaden ze maar draaien ze gewoon clipjes op YouTube, zeg maar. En dat is er nog maar in feite nog maar 2 jaar. En dat gaat zo snel. En ik denk wel dat eigenlijk gok ik direct wat op dat CD het wie echt zo'n massa wegwerpproduct. Ik denk dat het straks weer een volle bijzondere product wordt. Maar ik denk dat dan echt voor fans en liefhebbers gewoon vaak nog een CD uitgebracht wordt in een mooi hoesje. En ik verwacht eigenlijk ook van oudere wat bijzondere CD's dat het haast misschien wat meer de postzegelmarkt kant op gaat.